Het is wel af te dragen, hè, op een beetje uur. Ja, daar die. Dat is allemaal in de zeker. Ik dacht, ik kom even livestream. Goedemorgen. Meneer, RTV Scheldemond. RTV Scheldemond. Ja, Goedemorgen. goedemorgen. Ja. Kom maar even zetten. Je mag hem die meneer even zetten. Welkom bij RTV Scheldemond. In mijn eentje op pad. Rommelmarkt Zuid-Sande. Een hele goede morgen, meneer. Hele goede morgen ook voor jullie. Dankjewel. Zeg, waar komt u vandaan? Ik kom uit Zelzaten, net over de grens in België. Ja, net over de grens in België. En hoe laat was u hier? Oh, ik was hier al om 4 uur. Dus vroege vogel zou ik maar zeggen. Een vroege vogel. Ja, tuurlijk. Hè. Je moet er vroeg bij zijn voor de beste koopjes. Ja, is dat zo? Ja, tuurlijk wel. Hè. Tuurlijk. Beste Dat is koopjes. overal, ja. Dus u hebt leuk gekocht? Ja, toch wel leuke spullen. Kijk, lichtreclame van Marlboro. Net hele mooie Swarovski. Dus ja, een beetje van alles. Leuk, ja. Meneer, waar komt u vandaan? Uit Bagen. Ja, maar wat, Biernem. wat brengt u ertoe om zo ver te rijden naar Zuid-Zande? Oh, afstand is nu toch niet, zo ver is het niet. Dat is een half uurtje boom voor ons. Ja. Ja, dat is een probleem. Over 10 euro moet je dat dan. Ah, weet je wat, ik ga hem meenemen voor een tientje. Ja, echt een mooi ding. En wat brengt u zo aan de man? Oh, meer technisch spul. Veel mooi gerief. Heel mooi gerief. Nieuw spul. Splinter nog niet. Aan basisprijzen. Dat is een tang, die kost, ja, die vraag ik 13 euro voor. Ik dacht dat hij er 40 kost of zo. Of bij de 40 euro. Dus dat tracht me even goed. En allemaal heel goede merken en veel nieuw spul. Splinter nog niet. Ik wens u nog een goede markt. Dank u wel. Dat is in orde. Dank u wel. Wat brengt u ertoe om de rommelmarkt in Zuid-Zande te bezoeken? We verkopen wafels voor onze muziekvereniging, Excelsior uit Katzand. En we doen dat om onze kast te spekken. Ja, nou, ik ga de meeste rommelmarkten hier in de buurt al af. En Zuid-Zande is één daarvan. En ja, dat ik vind het wel leuk. Maar het is meestal zo van 's morgens heel vroeg en dan zorgen dat je op tijd weer weg bent, want anders wordt het druk. Nou, dat is de gezelligheid, de sfeer, de mensen en natuurlijk de verborgen schatten die te vinden zijn. Dat is wat ik hier doe. Oké. Wat brengt u ertoe om aan de rommelmarkt van Zuid-Zande deel te nemen? De gezelligheid, de sfeer op het dorp, gewoon, ja, het is hier gewoon gezellig, leuk. Ja, meer denk ik niet. Johan Duining, Ja. de organisator, of de mede-organisator zeker, van de rommelmarkt in Zuid-Zande. Ja. Johan, vertel, hoeveel mensen zijn er ongeveer al? Ja, ik denk dat er toch een paar duizend mensen hier al aanwezig zijn. Je ziet het wel, de parking is toch goed gevuld. De mensen zitten volop op de kramen, dus, en om 8 uur zijn we officieel begonnen. Dus ik denk dat er al een paar duizend mensen aanwezig zijn. Nou, we hebben al verschillende mensen gesproken en die komen hier allemaal voor de gezelligheid. Wat vind jij ervan? Ja, bij ons staat alles op gezelligheid.
De kramen, iedereen moet naar zijn zin hebben. De grondplaatsen zijn vrij. Dus als iedereen niet naar zijn zin hebt, dan is het voor ons ook al goed. Het is nu 9:15. Wanneer verwacht je de topdrukte? De topdrukte verwacht ik tussen 10 en 12 uur, 1 uur. Oké, dankjewel. Ik kan nog met zo'n eentje met zo'n dubbele rand. Jos Suikerbuik, Ja. de oprichter van de Rommelmarkt. Medeoprichter. Medeoprichter in Zuid-Zanden. Vertel. Het is ontstaan als de molen gerestaureerd werd. Dan is die hopend, en dat is de burgemeester van Hoosburg, is die hopend met de wethouders en de muziekvereniging. En zo is het dorpsfeest ontstaan. En hoe heet het dorpsfeest nu? Zevendraaiers. En Zevendraaiers is genoemd naar? Zuid-Zandenaar, dat zijn zevendraaiers, want de molen die had 7 draaitrappen. Dus je moest 7 keer draaien in de molen om naar boven te gaan. Als je dan zoiets ziet wat er nou vandaag gebeurt, dan ben je daar toch wel fier op zeker? Heel fier, heel fier. Ik vind het fantastisch. Fantastisch. Dankjewel. Janine, we staan hier bij jouw kraam. Ja. En ik ben al jaren op zoek, in mijn eentje op pad, is ons programma, naar eigenlijk een dinky-toy van een deux chevaux. Ja, ik heb er heel veel staan op het moment en thuis heb ik nog een hele verzameling. Dus ik zou thuis moeten kijken of er eentje tussen zit, want ik heb hem op het moment niet bij. En ik wil dan graag in mijn eentje op pad met zo'n dinky-toy. En die ga ik dan gebruiken. Dan maak ik een balletje. En dat balletje dat wordt dan volgegoten met chocola. Dus in plaats van Zeeuwse babbelaar, Zeeuwse eendjes. Nou, hartstikke leuk. Geweldig idee. Ik ga mijn best voor u doen. Dankjewel. Met mijn eentje, in mijn eentje op pad. Tot de volgende keer.